voor het eerst in de geschiedenis een vrouw geselecteerd voor de functie van coördinator bureau communicatie, hoofdwoordvoerder. En zaak het daar gewoon echt hopi speciaal. Pero tambe is daar hopi terecht. Maar sobre nos cuerpo ting retornang hopi complex. Eén daarvan, por ejemplo, dat wij de samenleving en onze politie dichter bij elkaar moeten brengen, verbinden. Connexion, daar is hopi important. En bureau communicatie speelt daar gewoon een ontzettend belangrijke rol bij. Wij zullen overal zichtbaar zijn, we zullen overal met de samenleving in gesprek zijn om te informeren, om preventief te zijn, maar ook om uw politie te zijn. En het gezicht van die politie heeft u nu gevonden. Aruba para promover viaje de historia, recibe con brasa grande. Ami Ramon Arnem, alto commissario di Cuerpo Policial Aruba, le llama un bombini a señora Liliana Rasmain como vocero di Cuerpo Policial Aruba. Rasmain heeft al deze competenties van nature. Het is zo'n natuurlijk leiderschap, natuurlijke verschijning, een natuurlijke manier om mensen aan het lachen te maken, om een serieuze boodschap over te brengen. Dat is een talent dat niet iedereen heeft. En Mita hopi contento dat ik het wel heb kunnen vinden en kunnen selecteren voor deze fantastische uitdaging en fantastische functie. Daarom met een hopi contento, zo werd daar gewoon een mijlpaal in een historia. Un hindi mujer, viva en functie aki. En that's the start. Dat is het begin van waar wij naartoe gaan. Die daar overtuigd dat mevrouw Rasmain een heleboel mooie dingen gaat doen, gaat brengen voor het korps en voor de samenleving. En ook, señora Rasmain, daar om inspiratie, aspiratie en ambitie om als meisje, om als vrouw later ook op zo'n dergelijke positie terecht te komen. De samenleving en de politie niet uit elkaar drijven, maar juist in elkaar verbinden. Dat is een opgave die wij vanaf het komende jaar extra veel aandacht willen geven. En ja, daar hebben we gelukkig nu, misschien señora Rasmain, de position. Te deseo, señora Rasmain, hopi éxito, met die full confianza in alles wat ze gaat doen en wat ze voor ons gaat betekenen.